Wat leuk dat je weer kijkt. Vandaag hebben we weer de provincie van de maand. En dit keer is dat Friesland. En ja, wat voor mij echt typisch Fries is, is eigenlijk gewoon het suikerbrood. Dit is aan de kook. Het is de derde maand dat ik een provincie aandoe. En de eerste twee maanden waren Zeeland en Brabant met de bonussen en de worstenbroodjes. En nu dus Friesland. En ja, eigenlijk ga ik weer aan de slag met een broodrecept, namelijk het Friese suikerbrood. Nee, we gaan aan de slag met de mixer en we mixen alle ingrediënten door elkaar. We starten met de bloem. Deze wegen we even af en zeven we netjes. Ik pak nu de gist en deze los ik even op in water. Deze voeg ik toe aan de bloem. Daarna voeg ik daar de kaneel en het zout aan toe. Mix het al een beetje door elkaar en voeg daar uiteindelijk ook nog de gembersiroop aan toe. Voeg na de gembersiroop ook nog de melk hier aan toe. Laat het goed met elkaar vermengen in de keukenmachine of kneed het allemaal goed door elkaar met de handen. Wanneer het deeg mooi met elkaar gemengd is, ga ik het een uur laten rijzen. Doe wat plastic over de kom heen en zet het op een warme en donkere plek. Laat het voor ongeveer een uur rijzen. Nou, ondertussen is het deeg bijna verdubbeld en ga je er verder mee aan de slag. Strooi wat bloem op je aanrecht en kneed uiteindelijk het deeg tot een mooie dikke lap. En nu verdeel ik hier de kandijsuiker over het deeg. Ik doe het een beetje in het midden en uiteindelijk rol ik dit op tot een mooie rol. Ondertussen heb ik ook al een cakevorm bekleed met wat bakpapier. Nu doe ik daar het deeg in. Wanneer het deeg hierin ligt, doe ik daar uiteindelijk weer wat plastic folie overheen. En ik laat het deeg weer een uur rijzen. Wanneer dit eindelijk zover is, is het tijd om uiteindelijk het deeg in de oven te schuiven. Je bakt het brood op 200 graden, zo tussen de 25 en de 30 minuten. Wat ik vergeten ben in deze video, is om ook nog kandijsuiker bovenop het brood te strooien. Dit kan jij natuurlijk wel doen. Want dat zorgt er ook nog voor dat er wat stukjes suiker boven je brood ligt. Wanneer het brood klaar is, haal je het uit het oven. Laat hem even goed afkoelen en daarna kan je lekker gaan genieten. Snijd het in mooie plakjes. En ja, wat ik zelf heel erg lekker vind, is om er uiteindelijk ook nog een lekkere flinke laag roomboter overheen te smeren. En nu gewoon lekker genieten van jouw Friese suikerbrood. Dit was dus Friesland voor deze maand. Volgende maand ga ik aan de slag met Utrecht. Ja, en wat dat wordt, dat blijft nog even een verrassing. Maar we gaan even een keer afstappen van het zoete. Voor volgende week gaan we wel met iets zoets aan de slag. Ik ga namelijk een Victorian sponge cake maken. Ik zie je graag dan weer. Hoi! Leuk hè, aan de kook. Lekker koken, bakken. En op die manier probeer ik jou en vele anderen te inspireren om ook de keuken in te duiken. Nou, wil jij ervoor zorgen dat ik dit meer blijf doen? Klik op abonneren, doe een duimpje omhoog. En als je wil weten wanneer ik weer online kom, druk op het belletje. En dan krijg je automatisch een bericht dat ik weer online ben. Tot de volgende aan de kook!